3, 2. Oké, welkom bij Hero Training 2, online van Sportvision. Vandaag gaan we ons focussen op de D'Asche Barai, de voorwaartse voetveeg. Maar eerst gaan we eventjes terugblikken op les 1. Dus, als je les 1 moeilijk vond, kijk die even terug. Als je denkt, les 1 lukt me wel, dat kon ik al, dan ga je deze les volgen. Oké, we gaan eerst beginnen met de achterwaartse judoval. Wat is belangrijk? 1 is dat je door je hurken zakt. 2 is dat je kin op de borst doet. En 3, bolle rug, vallen en afslaan. Martin doet hem even voor, ik geef uitleg. Dus 1, je zakt door je been 1 op je hurken. 2, kin op de borst, niet vergeten. 3, bolle rug maken. En wanneer je kont de mat raakt, sla je af met beide armen. Je ziet dat Martin met zijn hoofd niet de grond raakt. En dat is goed, dat is wat je wil. Nog een keer. Dus door je benen, kin op de borst, bolle rug en afslaan. Nou goed. Als je dit thuis wilt oefenen, dan pak je een tapijt of 2. Pak je een kleed of 2. Of een matras. Kun je zelf kiezen als je maar een zachte ondergrond hebt. Goed, als je dat gedaan hebt en je hebt het door, je snapt het en alles lukt, dan pas ga je door naar de houtgreep nummer 3. Goed, vorige week hebben wij de Oosterdogari gedaan. Die ga ik nou doen en ik ga houtgreep 1, 2 en 3 herhalen doen. Of houtgreep 1 en 2 ga ik voor jullie herhalen en komt de derde bij. Dus. Daar, Martin draait een stukje. Ik heb hem dus vast, ik hou hem vast. Arm gaat onder zijn hoofd. Ik lig op mijn zij. Pak zijn arm vast. Benen liggen goed. Hoofd laag, oor langs oor. 1, 2, 3. Kijk even of je hem thuis goed doet. Dan ga ik nu door. Hoofd omhoog. Probeer deze arm vast te houden. Gaat over zijn hoofd heen. Ik druk hem goed aan, ook met mijn oor. Pak de gable grip. 1, 2, 3. Zet hem weer even op stop om te oefenen en dan ga ik weer door. Oké, er zijn verschillende manieren om houtgrepen met elkaar te verbinden. Ik vind het persoonlijk een erg fijne om deze te behandelen met jullie. Hier ben ik al een tijdje mee bezig en ik heb hier ook een achterliggende gedachte voor. Bij deze verbinding heb je namelijk meer controle en de kans dat jouw been wordt gevangen, in deze positie dus, is zeer klein. Want jullie weten, als mijn been tussen zijn benen ligt en hij sluit zijn benen, dat het houtgreep verbroken is. Dan stopt de scheidsrechter met tellen, want dan is het geen gecontroleerde houtgreep meer. Dus nogmaals, met de verbinding die ik jullie aanleer, is deze kans dat hij mijn benen pakt heel klein. Dus vanuit houtgreep 2 gaan we naar houtgreep 3. Eerst laat ik deze arm los. Dan gaat deze arm onder zijn hoofd. Ik draai naar zijn borst en ik hou die druk continu. Als ik die druk verlies, is hij weg. Dus ik hou die druk. Deze arm, wacht, we gaan even een stukje draaien voor jullie. Deze arm gaat als een soort Spider-Man omhoog klimmen. Totdat deze andere arm dus onder zijn oksel kan. Als ik stevig vast heb, moet ik stoppen met Spider-Man. Dan duw ik met mijn hoofd zijn arm nog extra omhoog. Daar. Ga ik op mijn linkerzij liggen en dan pak ik mijn eigen voet vast. Daar. Nu kan ik dus met mijn neus mijn teen aanraken. Wat belangrijk is, is dat je eigen elleboog jouw knie naar buiten duwt. Dus je pakt aan de binnenkant van je been, niet de buitenkant, maar de binnenkant. Pak je tenen vast en je duwt je knie naar buiten. Nu stap ik er snel overheen en zit ik bij nummer 3. Dus heel snel, doe ik het even voor, vanuit 2. Arm los, arm onder het hoofd. Boom, ik hou die druk. Spider-Man.
onder de oksel, druk aan met mijn hoofd, leg op mijn zij, boem, daar, eroverheen. Kruip je een beetje omhoog en hier zit ik in houtgrip. Oefen deze een paar keer. En dan gaan we door naar de D-asje berei. De D-asje berei betekent de voorwaartse voetveeg. Oh, wacht, dat kan ik niet meer zeggen. Nou, krijg je een cadeautje. Je hebt je nog niet behandeld, maar de D-asje berei staat voor de voorwaartse voetveeg. Vorige week moest jullie het filmpje, of de techniek, raden, de Osotogari. Nu wil ik het van jullie horen. Osotogari betekent in het Nederlands... grote buitenwaartse benen. Goed, de D-asje berei. We hebben vier verschillende vormen en ik wil eerst dat je het filmpje kijkt op YouTube en dan pas ga je door naar mij. Goed, je hebt vier verschillende D-asje bereis. Je hebt één, dat is de makkelijkste, dat is level 1. Pak weer gewoon vast zoals ik in het filmpje 1 heb laten zien. Ik ga kruislinks met mijn voet naar zijn voet. Daar. Dat doe ik met mijn rechterbeen als ik rechtshandig ben. Mijn voet en zijn voet is een magneet. Dus die gaan gepaard mee. Ik sleep deze naar achter toe. En wanneer zijn voet of zijn tenen op de lijn is van mijn tenen, dan veeg ik hem onderuit. En ik hou weer gewoon zoals altijd netjes vast. Doe ik hem nog een keer. Dus mijn rechterbeen gaat naar zijn been, ik sleep hem naar achter en nou is het heel belangrijk dat ik hem ook die kant op stuur, als een soort stuurtje. Die kant. Nou. Als het goed is hebben jullie deze vaker gedaan in mijn les. Als deze te makkelijk is, ga je naar D-asje berei nummertje 2. Als jullie kunnen zien, het is een voorwaartse D-asje berei. In dit geval loopt Oeke vooruit. Dus 1, 2, 3. Het moment van vegen is als zijn voet net niet de grond aanraakt. Dus zijn voet wil de grond aanraken. Daar, maar net daarvoor veeg ik hem dus onderuit. Doe ik hem nog een keer. Alleen dan de andere kant. 1, 2, 3. Ook weer goed sturen en vasthouden. Ga ik naar nummertje 3. Dan is de D-asje berei voorwaarts aan de beurt. Dus 1, sorry, achteruit duwen. 1, 2, 3. Nou is het moment van vegen niet wanneer hij zijn voet neer wil zetten. Nee, nou is het moment van vegen als zijn voet van de grond afgaat. Dus nog een keertje. 1, 2, 3. Ja? Dat is nummertje 3. Nummertje 4, en deze is heel erg moeilijk. Zie je ook veel in wedstrijden, net zoals de Osotogari, de laatste die we hebben gedaan. Dus alleen als je de D-asje berei goed beheerst, ga je deze oefenen. De grip die ik maak is ook net wel anders. Ik pak hem hier wel vast, alleen dan pak ik hem niet op de kraag, dan pak ik hem in de nek. Wat is belangrijk? Ik maak eerst een pakkingsgevecht, dus ik heb nog geen pakken. Dan ga ik eerst met deze arm aanvallen. En nou ga ik een hele grote stap maken. Daar. Om in de nek te kunnen vastpakken. Op dat moment duw ik hem. En dan ga ik hem vegen. Maar nou veeg ik niet één been, nou veeg ik twee benen. Dus let op. Ik ga eerst aan de mouw vastpakken. Stapje naar voren, nog een stap naar voren, pak hem in de nek en dan boem. Zie je, het ging iets te hard, zelfs bij ons. Dus rustig aan, want je veegt twee benen in plaats van één. Doe ik hem nog een. Oeke kan
bijna niet of niet afslaan. Dus let op als je oeke bent en als je überhaupt gaat gooien. Het kan zo zijn dat oeke valt, maar probeer hem niet te hard te gooien, oké? Dus nog een keer, ik heb geen pakking. Pak hem daar bij de mouw. Zet een stapje naar voren. Zet nog een stap naar voren. Ik pak hem in de nek en ik duw hem naar achter. Hij kan geen andere kant op, hij moet naar achter. Nou duw ik hem nog meer naar voren met mijn heup. En dan pas veeg ik hem, dus daar. Oké? Doe dit rustig, probeer die ander niet te gooien. En dan komt hij er ook blessurevrij vanaf. Nou ja, als laatste doen we natuurlijk weer een kracht- en conditieoefening. Oké, kracht en conditie. Je begint eerst met 45 seconden, als je het haalt, wall sit. Wat belangrijk is, dat je benen 90 graden zijn en dat je handen niet op je knieën neerlegt. Handen langs je of hou je vast. En in wall sit. Probeer maar 45 seconden. Doe je 2 keer. De tweede oefening is planken. Dit doe je ook 2 keer 45 seconden. Mijn rug is recht. Mijn handen heb ik vast. En ik kijk niet omlaag. Ik kijk een beetje naar voren. Dus. Dit. Rechte rug. Erg belangrijk. De volgende oefening is squatten. Dit doe je 30 keer. Armen gaan naar voren en mijn benen gaan 90 graden, net zoals bij de wall sit. 1, 2, 3. Van de zijkant. 1, 2, 3. Kont gooi je dus naar achter. Niet dit. Nee, kont gooi je naar achter. De volgende oefening doe je ook 45 seconden, namelijk planken. Dit doe je ook weer 2 keer. Rechte rug, handen vast en ik kijk niet omlaag. Ik kijk naar voren. Vanaf de zijkant ziet het er als volgt uit. Oké, als je dit 2 keer 45 seconden hebt gedaan, of misschien zelfs langer, of misschien een klein beetje korter, ga je naar de volgende oefening. Squatten. Wat is belangrijk? Ik gooi mijn armen voorwaarts. En mijn benen gaan 90 graden. Vanaf de zijkant ziet het er zo uit. Ik gooi mijn kont dus naar achter. Ik wil dadelijk niet dit zien. Kont gaat naar achter. Dus. Daar. Hij mag ook dieper dan 90 graden. Wat je zelf wil. Dan gaan we naar de laatste oefening. Dat zijn lunges. Wat doe ik? Ik zet de stap naar voren. En mijn achterste knie mag net wel... Net niet de grond raken. Dus. Daar. Je mag dit eventueel doen met een paar gewichtjes in je hand. Dit doe je ook 30 keer, net zoals het squatten. 30 keer links, 30 keer rechts. Goed, Martin, kom erbij. Dit was de judo training van week 2. Dankjewel voor het kijken. Tot volgende week. Zijn ze niet? Re.